Goedenavond allemaal. Nog een ander spirograafje. Eigenlijk Spiro Heaven. Dus het is iets anders dan we gewoon zijn. Dus dat zijn die ik nu al gemaakt heb. Nee, deze niet, dat kwam wel een andere. Die 3. En dan gaan we zien of dat we dat op camera ook kunnen, hè. Het is gewoon altijd. En het is niet die vorige die ik u laten zien heb. U zult dat wel zien als u mijn YouTube kanaal volgt. Dit is weer iets helemaal anders. Zo. Ons eerste rondje is gelukt. En dan gaan we nu bijvoorbeeld ziet u. En dat zijn van die mooie glitterpennen. Neon colors. En glitterpennen. Er zit zo van alles een beetje in. De meeste zijn neon. Ja. Bijvoorbeeld het goud. Nou, het is deze die ik wou doen, hè. Die was ineens. Ja, dat is een andere vorm van spirograaf. Ik vind het ook een heel mooie vorm. Zo, kijk eens. Nou, dat is mooi, hè? Maar niet prachtig, hè? Met die glitterstiften. En zo heeft u, ja. Heel veel mogelijkheden. Ja, ja. Met dat ik nu juist wegdoe, kunt u nog heel veel andere spirootjes maken. Ja, koken. Dan gaan we eventjes naar het mooie roos. En ik heb daar een heel bakje, 49 pennen heb ik zo.
Dus en ik heb er nu eentje besteld. En dat is ook zo, maar dat is in een ast. Dus ja, dat had ik nog nooit niet gezien. En dan zal ik u zeker kennis mee laten maken. Dus ja. Ja, met die mooie rozen. En bijvoorbeeld deze. Spirografen, spiro's zijn, dat zo zegt, dat zijn zo'n beetje de opvolgertjes. Ja. Ze zijn allemaal even mooi. Kijk, deze vind ik fantastisch. Dan kunnen we nog die langwerpige doen. Ja, en het is een heel andere manier van werken. Dus als u zo'n setje moest hebben en u krijgt in het begin geen goed resultaat, dan moet u gewoon blijven proberen. En dan heb ik in het midden nog een wit spotje. En dat zouden we dan eventueel met dat groot kunnen opvullen. Maar dat mag natuurlijk, hè, dat dat in het midden wat wit is. En het is altijd dus ook juist zo gelijk als bij de spirograaf. Uw pen 90 graden houden. En dan hebt u het beste resultaat. Ziet u, en hij durft al eens blijven hangen. Wat hij nu doet. Gelukkig gaat hem. Je moet dat wel eens hangen. Gelukkig gaat hem voort, want anders ja. Zo. Ik denk. Ja. Dat we er nu zijn, ja. Kijk eens. Dus. Ja. Ik kan u nog eentje laten zien. Bijvoorbeeld, ja, dat zijn 2 geel. En je zou zeggen, die zijn gelijk. Maar die, ziet u, dat loopt anders en dat loopt anders.
En dan ja. Dus En je kunt die ook ja, je kunt die combineren, ja. Maar dan moet je natuurlijk terug. Juist, dat zal ik nu eens doen. Dan moet je natuurlijk juist terug in het midden geraken, maar het is het proberen waard. Oké. En nu gaan we dat. Dus eens eventjes proberen. toch iets dus gewoon iets opnemen, hè. Voilà. Ja. En nu moeten we zien dat we een klein beetje hermetisch zitten. Dat zo'n klein beetje klopt. Een ander kleurtje. En dan en zo kunt u er, ja, Zien we wat andere effecten. duizenden maken, hè. Als u ze dan nog combineert. Het is eigenlijk, er komt geen aantal. En nu met dat mooi hart dat ik besteld heb, dat dus ook op deze manier werkt. Ja. Allee, nu gaan we het toch niet blokkeren voor die laatste. Zie je het, hij komt terug. Wacht eventjes. Oh, dat is dus niet zo simpel. Nee. Omdat ene keer als je zo uit circulatie, ja, als je uit dat tandje schiet, Dat wordt mooi. zie je het? Dan blijft het precies als het terugdraaien. Ja, dan is het, allee, jongen, of meisje. Wacht, hè. Ja. Aan de andere En kant. nu draait hem langs de andere kant. Inderdaad, dan is het aan de andere kant. En dan bedoel ik. Ja, dan is het patroon wat dikker, als het lukt. Schoon. Denk het wel. Ja. Zo. En we zijn er. Ik kan het altijd een speciaal effect geven. En dan kunnen we nu nog bijvoorbeeld nog een switchen. Het heeft toch een speciaal effect. Ja, deze vind ik magnifiek. Ja. De ene lukt al wat beter dan de andere. Ook, ja. En ik vind het prachtige pennen. Die komen dus ook van China en dat was ook free shipping. Ja, en niet duur eigenlijk. En niet duur, nee. En dat waren 49 stuks. En ja, die werken heel mooi zo gelijk je kunt zien. Ja.
Ik heb nu glitterpennen, geen gebik. Want dat zijn er allemaal van hier. Dus ja, als je dat veel doet. Dus ja, met die paar rondjes. En dan heb ik daar dan ook een beetje Spyro-tape. Dat dat wat beter plakt. Dus ja, beste kijkers. Dat was ik wat ik voor u had. Ik hoop dat u dat ook zo mooi vindt als ik. Een goeie avond nog. Dag.